Het is een schrik van een soort gemeenten, de eikenprocessierups. De laatste tijd doekt er op meerdere plekken in de regio, zoals Dokkum en hier in Kalmsweg op. We hebben met de wethouder destijds schriftelijke vragen hierover inzien. En die weer van mening dat het probleem net heel groot was. Dat maar een lidspercentage IKBM binnen onze gemeente zouden staan. Echter concentreert zich dat lidspercentage binnen een gebied van onze gemeente. En zoals je nou om je heen kunnen zien, ben hier een wereldbien inmiddels al maar een lensje omboen. Ook bij Kolm is dat het geval. En Aron Wiekham in Dokkum binnen een soort BM versteld. Dus het idee van een wethouder dat er geen probleem is of dat er maar een lietse besmetting is, dat blijkt nou achteraf net zo te wezen. De oppositiepartijen in de Rie van West-Friesland zetten grote vraagtekens bij het beleid van de gemeente. Een moosje om de rups aan te pakken, helle het kwartli net. Wielst er nog opties binnen om wat te doen, in het bisje? Het probleem is heel groot en het probleem zal ook alleen maar groter worden als we daar niet heel effectief oplossingen voor verzinnen. Nou, die oplossingen die zijn er niet door allerlei chemische middelen te gaan gebruiken. Want daar maak je gewoon meer mee kapot dan dat je er goed aan doet. En we hebben net gezien dat je ze kan wegzuigen. Maar beter is nog om er gewoon heel preventief mee om te gaan. Door inderdaad te zorgen dat die natuurlijke vijanden van die processierups gewoon weer terugkomen en die processierups ook zelf kunnen bestrijden. En daar is gewoon een grotere biodiversiteit voor nodig. Wij verwijderen de roep moet algemeen met deze zoogmethode, die je hier op mijn achtergrond ziet. Het is een methode, een zoogmethode. Uiteindelijk komen de roepen in een oven te landen en die weer voort bij een temperatuur van tussen de 400 graden à 600 graden worden ze verbaand. Dan ben ze gelijk vernietigd om het samen te zeggen. En dan uiteindelijk zullen ze aanbrengen worden bij een groot vuilverbrander. En daar worden ze bij een bepaald smelpunt tussen de, wat zal het wezen, 2500 à 4000 graden worden hier nog een keer verbaand. En dan is het definitief afgelopen met de beesten. Dit is een kostbare kwestie. Maar bargemeenten hebben alternatieve wijzen van bestrijding. Nou, wij hier een motie schreeuwen in navolging van gemeente Acht-Kaspelen. Het derde is deze motie raadsbreed aanname. Dat is het preventieve plaatsen van nestkastjes. Om de biodiversiteit en de natuurlijke vijand te stimuleren. En die motie hebben wij ook aanboden vanuit de Partij van de Arbeid en de Groenen, maar steun van het FNP en het ELP. En helaas, onze hele lietse oppositie had het net oprekend, want hij is al geketst. En daar zijn we eigenlijk wel heel erg teleurgesteld in. De gemeente in West-Friesland liet in een reactie weten dat de eikenprocessierups in de regio relatief weinig aantast. Zodra een nesten geconstateerd worden, werd deze verwijderd door een gespecialiseerd bedrijf. Maar de gemeente ziet geen noodzaak om preventief actie te ondernemen, waaronder het ophingen van nestkastjes. Nou, we blijven natuurlijk voortgaan met onze bezigheden. In deze denk ik dat wij ook graag een beroep doen op de inwoners van Noordoost-Friesland. Om gewoon ook zelf initiatief te ondernemen. Omdat de gemeenteraad dat blijkbaar nalaat. Om inderdaad nestkastjes op te hangen en dat soort dingen te doen. Om de biodiversiteit te vergroten in onze gemeente. Wij zijn strijdbaar, we gaan verder en we hopen, we gaan zelf een nestkastje maken. Die hangen we op en we hopen dat mensen in navolging van dat voorbeeld zelf ook aan de slag gaan. Dus timmer maar duurzaam hout.